van familie Arcaya. Dit is deel 2 van de Shine vlog. En helaas heb ik een griepje te pakken. Dus ik kan niet te hard schreeuwen, maar ja, ik ga proberen. Dan. Dat maakt me natuurlijk niet minder enthousiast. Maar goed. Ik heb ook hier zo'n lekker theetje, dus dat komt wel helemaal goed. Keelsnoepjes en zo, dat helpt mij denk ik wel. En dan gaan we gewoon lekker beginnen. Ik ga even het pakketje pakken. Voordat we gaan beginnen met deze video, wil ik jullie heel erg bedanken dat jullie die andere video... andere Shine video hebben geliked. En door jullie heb ik nu een ander pakketje. En de volgende keer gaan we weer dat doen. Dus, maar hoeveel likes wil je dit keer? Hoeveel zullen we dit keer doen? 23. 23? Je hebt de vorige video heb je ongeveer, 80 likes gehaald. Dus we gaan nu voor 50 likes. Minimaal. Nee. Jawel. Dat haal je wel. Nee. Dat haal je wel, Bokshouwer. Nee. 50 likes. 50? Maar dat is echt heel veel. Ja, maar je hebt nu op die andere video nog meer gehaald, dus... Oké, 50. Jongens, alsjeblieft, jongens en meisjes, alsjeblieft like deze video. Massaal. En moeten we een kleding video weer doen of coole gadgets? Gadgets. Van Temu. Oké. Dus, allemaal? Gadgets of kleding. Oh, dat ging echt. En wel. Liken! En liken. Oh, dat gaat echt heel hard. Oké, nu gaan we echt beginnen. Ik heb hem al per ongeluk opengemaakt, want ik kon niet meer wachten. Maar goed, nu ga ik het met jullie samen even unpacken. Oké, we beginnen natuurlijk met... Oh, trouwens. Als Shine deze video weer kijkt, alsjeblieft Shine, sponsor ons of geef ons producten die wij moeten uittesten of zo, weet ik veel. Of promoten. Of laten zien. Ja, dus ja, deze video. Shine. Ik hou van jullie Shine. Echt, de beste kleding. Alsjeblieft. Maar goed. We beginnen meteen met de bovenste, denk ik. Ja. Oh, die ziet er echt heel leuk uit. En doe je ze ook aan straks? Ja, ze moeten wel zien hoe die staat natuurlijk. Kijk, ze doen er zeg maar dit stukje al open voor als die dit kapot is bijvoorbeeld of zo. Ja. Dus dat is ook heel erg fijn. Oh. Bruh. Oké. Ja. Hé, hey, dat was een mooie trickshot. Dit keer een kleurtje, hè? Huh? Dit keer een kleurtje. Wauw. Wow. Nou, dit is de voorkant. Het is dus een hoodie. En ik ben er echt zo obsessed mee. Ik ken die achterkant. Wat staat erop? Never give up, no matter when. Do what you think is right and enjoyable. Ja, ik kan niet op de kop lezen. Dus er staat, doe wat je leuk vindt. Maakt niet uit wanneer. Doe wat jij denkt dat lol is. Of waarvan je... kan genieten, staat er. Even haar eventjes doen. Oké, ik was ondertussen heel verhaal aan het vertellen en Ella is gewoon mij aan het skippen. Oké, volgende. Je doet hem straks wel even aan en dan kunnen mensen ook weer even lezen. Next. Ik voel hieronder wat hards. Oh, wat zal dat zijn? Ella, where are you? Hola!
Haal je vandaag nog een pakket uit? Of, Volgens mij is deze van jou. Nee, deze is van mij. Ja, want ik zal aan de mama's laten zien dat je ook heel mooi voor plus size kan shoppen. Oké, ik wil hem eigenlijk niet openen, omdat hij veel te mooi is. Maar goed, ik ga het toch doen. Hij zit helemaal onder de glitters. Oh, hoe kan dat nou? Ik weet wel hoe dat kan. Yo, misschien hebben we dat pakket al eventjes bekeken. Oh jee. Oké, dit is de voorkant. Gewoon een zwarte basic hoodie. Maar dan als je de achterkant kijkt. Allemaal smiling. Oh, ik hou hiervan, guys. Dus als jullie ooit een cadeautje voor mij willen kopen. Een mooie hoodie is altijd welkom. Zo, next one. Ja, ik hoef hem niet te stoppen. Dat was bijna in mijn thee. Je krijgt alles, bij ieder pakketje krijg je zo'n shine kortingscode. Voor de volgende order kan je dus, ja. Oké, ik heb het volgende al gepakt. Ik heb even gekoekeloerd wat ik wou nemen. Nee, dit is niet die van me. Dit is volgens mij die van jou. Ja, deze is van haar. Deze. Kijk, deze. Sorry, trok ik aan jou. Ja, een beetje wel. Oh, sorry. Maakt niet uit. Zag je nou een stukje lijn? Nee, zag je. Overal zitten blauwe glitters op. Dat is de achterkant, ja. Laat maar even gauw zien, even een beetje... Gauw. Oké, deze is dus zeg maar hier zo in de zij. Heeft die plooitjes. Een beetje ingenomen en dan zijn er hele leuke flubbertjes. Ik zal hem straks al aan en laten zien, ook. Ja. Door naar de volgende. Ja. Nog een pakket. Van wie zou die zijn? We zijn nog niet klaar. Nee, we zijn nog niet klaar. Oh, deze is ook van jou. Ja? Denk. Let me see. Ja, deze ja, die is van mij. Ik heb niks. Ik heb deze. Dit is de achterkant. Ja, ik wou net zeggen. Dit vond ik ook wel een leuk shirtje. Dit is eigenlijk gewoon dezelfde. Alleen dan een boothals. Een boothals? Ja, dat is als die zo loopt, zeg maar. Dat is een boothals. Next one. Free gifts. Oh, de free gifts gaan we doen, zegt ze. Dat was geen free gift. Nee, dit is geen free gift. Dit was om je outfit eigenlijk een beetje compleet te maken. Zowel die van jou als die van mij. Pak maar even uit, want zo zien ze het niet, denk ik. En dan hier. Dat is wel de free gift. Ja, dit is de free gift. Oké. Kijk. Zo'n leuk oorbelletje. Oh, ik wou me zo verstoppen. Maar dat kan je zo wel compleet maken met je volgende outfit. Let me see. Eerst gaan we deze doe maar eens even. Dit is de free gift. Ja. Vorige keer hadden we... Sokje. Sokken. Ja. Enkel sokje. En witte. Volgens mij weet ik al wat het is. Nou. Het ruikt naar zo'n schoolkast. Oh. Wat is een kwast? Hier, voel maar even. Hij is wel lekker zacht. Hij is echt heel lekker zacht. Maar ruiken? Ik rook denk ik ook zoiets. Niet. Het ruikt zeg maar echt groene fabriek. Ja, het toch heeft een beetje een geurtje of zo. Het ruikt eens. Oh ja. Het ruikt heel goor. Ja, maar ook een beetje geparfumeerd of zo. Ja. Zoiets. Nou. Maar kijk, weet je wat ook leuk is? Kijk, zo is het wit. En dan als je zo met je vinger doorheen gaat, dan wordt het een beetje zwart.
Zet is. Fine. Zet is. Nee, grapje. Voor die gift doen we even daar. Oké, en dan nu het laatste pakketje en mijn lievelingspakketje. Wil je hem gelijk aandoen? Voordat je hem, heb je hem ook gelijk geshowd? Nee, ik ga eerst gewoon laten zien. Oké, eerst ga ik hem even, kijk, hij is blauw. Oh, dit is de bovenkant. Anders was het niet zo klein. Dat zien ze ook. En dit is de broek. Shiny. Zilver. Mama is even haar koffie aan het drinken. Is lekker? Mm-hmm. By the way, het is Ramadan. Nu we het filmpje opnemen. Maar omdat we allebei ziekjes zijn, zijn we niet aan het vasten. Ja, we hebben allebei last van onze keel en een beetje. Ik ben een beetje thuis weg en zo. Dus ja. Ja. Nou, laat eens zien. Oké. Dit is de broek. Kijk, zien jullie het? Nee, dat zien ze niet. Dat weet ik. Oh my god. Maar ik dacht dus dat het zeg maar zo'n hard stofje was. Dat het niet zo losjes was of zo. Mm. Dit is zeg maar gewoon een hele fijne zo'n broek. Oh, mijn knie. Zo eentje. Dus deze is echt heel erg fijn, denk ik. Hoop ik. Ik hoop dat hier past. Ik denk het wel. En van binnen is zeg maar zo'n, zo'n zacht stofje. Kijk. Ja, ik heb het al gezien. Heerlijk. Dit zal wel lekker warm zijn. Nou, heel fijn bij het schoolfeest, man. Ja, man. Terwijl, het is binnen, hè? Ja. Binnenkort heeft Ella haar eerste schoolfeest. Nee. Ja. Nee, ook op de basisschool. Ja, van dit school. Van deze school. Oh ja, nee. Dat is van dit school. Echt. Zo, je moet even Nederlands leren, want... Nou. Kijk, deze heeft zo'n één zo'n armpje en één zo'n geen armpje. Dus ik hoop dat die past. Ik denk het wel. Anders moeten we van zo'n lijm plakken. Mm. Dacht ik. Nou. Laten maar we deze snel glittertjes maar... geven heel erg veel af. Ja. Kijk, mijn hele hand zit nu wel in de glittertjes. Maar goed. Deze, dit truitje, die heeft geen voorkant of achterkant. Dus je kan ook het armpje aan deze kant doen en aan deze kant. Wat je zelf leuk vindt. Ja. Waar aan had je deze... kant zou ik die doen? Nou, kijken we zo wel even. Ja, oké. Okay. Waar had je dit gezien, dat je deze per se wou hebben? Bij Infinity. Dames van Infinity. Nou, één dame. Ja, ik weet even niet hoe ze heet, maar... Die had ook zoiets aan. Zoiets? Zij had dit aan. Ja, klopt. Nou, laten we snel gaan showen de kleding. Ja. Oké, we hebben nu ons eerste ding aan. Dit is mama haar truitje. Kijk, hij staat heel leuk voor de moeders. Hij staat heel chic. Dit is dus een boothals waar ik het over had. En ik heb mijn oorbelletjes op. Het staat heel chic zo. Of niet wel? Mm-hmm. Ja, ik heb gewoon deze basic hoodie aan. Oh, en trouwens, Yes. Het artikel met artikelnummer en de prijs staan hiernaast. Ook van de oorbellen. Die laat ik nog straks weer terugkomen. Dit is de achterkant. De achterkant. En de voorkant. En dit. Oh, dit voelt heel fijn aan. Zijn jouw shirtjes ook zo? Ja, voel me. Nee, ik bedoel die andere. Die buikshirtjes. Zijn die ook zo? Ja. Oh, het is echt fijn. Ik denk dat ik heb nu ook hieronder gewoon even mijn buikshirtje gedaan. En die is precies hetzelfde als deze. Dat is echt heel leuk. Deze. Maar goed, het staat dus heel chic zo. En je kan ook nog een jasje eroverheen aandoen als je dat wil. Ja,
als we bijvoorbeeld naar een restaurant gaan of zo. Bijvoorbeeld. Nou, volgende outfit, Ella. Ga je gang. Oké. Zo. Ik heb nu even een snoepje in. Ja. Omdat ik net heel even niet zo lekker was. Maar goed. Hier zo is mama. Kijk, deze is dus via haar nek ingenomen. Hier. En hier. Oh ja, en hier. Kijk. Dus deze staat wat anders als... Wacht, je ziet het niet. Ja, hier. En hier. Oh, ik wist hier. Ja. Maar dit staat ook heel chic. Heel mooi zo. Met de oorbellen. Trouwens, deze is wel heel erg strak. Dus mocht je een buikje of zo hebben, dan adviseer ik wel een maatje groter. Dus ik dacht een L. Moet ik zo even kijken. Ik dacht dat het een L is. En de armen zitten ook vrij strak. Maar hij staat verder hartstikke leuk, of niet? Ga je deze aan houden? Zal ik deze aan houden? Ja, ik vind deze heel erg leuk bij je broek. Oh, dan doe ik dat. Als mijn dochter dat zegt. Dus, en jij dan? Hoe voelt die? Deze voelt trouwens ook heel zacht aan. Super fijn. Ja, dit soort, dit soort truitjes die voelen meestal heel erg fijn aan. Ja. Dus, ja. En jij zei dat deze hoodie wat groter was dan de andere. Ja, deze muts is ook veel groter. En hier zo is die ook, gelukkig heb ik nog een truitje aan. Maar hier zo hangt die ook heel erg naar beneden. Maar goed, voor de rest is die natuurlijk heel erg lekker. Want hij is niet te strak, niet... Ja. Hij zit gewoon perfect. Ja. En dit is de achterkant. Oh, de artikelnummers zullen we ook weer laten weten hier aan de zijkant. Dus als jullie deze truitjes leuk mochten vinden, hier komt de scan-ding. Nee, niet de scan-ding. Oh, kunnen sorry. Ze gewoon met de prijs en al, kunnen ze gewoon even kijken. Ja. Nou, laatste outfit, El. Ik ben heel benieuwd. Dat is mijn lievelingsoutfit. Let's go! Deze oorbellen, ik wil nog even wat zeggen. Zo, mijn haar ziet er ook niet uit. Maar goed, deze oorbellen, die zijn dus heel erg zwaar. Hmm. Ja, dat wou ik, dat wou ik even zeggen. Oké. Okay. Ja. Oké, en dit is dus nu mijn feest outfit. Ik vind hem zelf echt helemaal leuk. En dan... deze oorbellen erbij. Nou, tip top. Is hij inderdaad een beetje te groot? Hij is alleen hier zo'n beetje te groot. Dus ik dacht misschien lijm of zo. Zeg maar niet van dat knutsellijm, maar ja. De broek is ook ietsje te groot. Ja, de broek is iets te groot, maar goed. Dat maakt niet uit. Ik vind hem zelf echt zo leuk. Ik hoop dat jullie hier zo hebben van genoten. Oh, trouwens. De artikel komt hier zo. Oh, mijn broer komt thuis. Dit is het dus in de zon. Doe maar iets zo. Kijk. Zo is die in het zon. Helemaal glimmend. Ik ben er echt zo verliefd op. Oké, klein beetje chaos, maar goed. Mijn broer kwam thuis, dus ja. Maar goed, we gaan even verder met de video. Hier staat trouwens nog even de artikelnummer en zo. En zo, dus ja. Dit was de video voor vandaag. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. En alsjeblieft, geef die likes. En dan komt er misschien, als jullie liken, dan komt er nog een video aan. Dus...